Learn Dutch step by step. Nederlands leren. Ik kom uit Nederland. I come from the Netherlands. Or you can say that I'm from the Netherlands. This is the A1 level. Ik kom uit Nederland. Jij komt naar mijn huis. You come to my house. A1 level. Learn Dutch step by step. Hij komt elke dag om 9 uur. He comes every day at 9 o'clock. A1 niveau. Wij komen met de trein. We come by train. A1 niveau van Nederlandse zin. Hij komt elke dag om 9 uur. Wij komen bij of met de trein. Kom je morgen? Kom je morgen is een vraag. Are you coming tomorrow? Ik kwam gisteren vroeg thuis. Ik kwam gisteren vroeg thuis. I came home early yesterday. Nederlands leren. Learn that step by step. Van A1 tot met C1. Ze kwamen laat op het feest. They came late to the party. Hij is net gekomen. He has just come. Hij is net gekomen. He has just come. Or you can say that he has been just come. Become or became, even though you can use this. Jij kwam te laat op school. Jij kwam te laat op school. You came too late to school. Ik ben naar je toe gekomen. Ik ben naar je toe gekomen. I have come to you. Learn that step by step. Ik ben aan het komen. Wacht even. I am coming. Wait a moment. Ik ben aan het komen. Wacht even. Als ik je had geholpen, zou je sneller zijn gekomen. If I had helped you, you would have come faster. Als ik je had geholpen. If I had helped you, zou je sneller zijn gekomen. You would have come faster. Nederlands leren. Learn Dutch step by step with me. Laten we andere B1 niveau zien kijken. Als ik je had geholpen, zou je sneller zijn gekomen. If I had helped you, you would have come faster. Als ik naar het feest zou komen, zou ik je meteen bellen. If I were to come to the party, I would call you immediately. Learn that step by step. Als ik naar het feest zou komen, zou ik je meteen bellen. If I were to come to the party, I would call you immediately. B2 level in
het Nederlands of in het Dutch of in de Dutch. Het wordt steeds later, maar ze komt nog niet. Het wordt steeds later, maar ze komt nog niet. It is getting later, but she still hasn't come. Het wordt steeds later, maar ze komt nog niet. Als je zou komen, zouden we samen kunnen werken. Als je zou komen, zouden we samen kunnen werken. If you were to come, we could work together. Ze zou al gekomen zijn, als ze de trein niet had gemist. She would have come already if she hadn't missed the train. Ze zou al gekomen zijn als ze de trein niet had gemist. Laten we nog een keer kijken en leren. Ik kom uit Nederland. Jij komt naar mijn huis. Hij komt elke dag om 9 uur. Wij komen met de trein. Kom je morgen? Ik kwam gisteren vroeg thuis. Ze kwamen laat op het feest. Hij is net gekomen. Jij kwam te laat op school. Ik ben naar je toe gekomen. Ik ben aan het komen. Wacht even. Als ik je had geholpen, zou je sneller zijn gekomen. Als ik naar het feest zou komen, zou ik je meteen bellen. Het wordt steeds later, maar ze komt nog niet. Als je zou komen, zouden we samen kunnen werken. Ze zou al gekomen zijn, als ze de trein niet had gemist. Hartstikke bedankt voor het kijken en tot volgende les. Thank you very much for your watching and see you next lesson.